Opluchting in de recreatiesector over voorzichtige openstelling. Het is donderdag 30 april. Dit is Zeeland Nu. Vakantie vieren is er nog niet bij. Toch geen asielzoekers naar de Zeelandhallen. En Wim's tuin in Breskens is een ravage. Dames en heren, goedenavond. Financieel gezien biedt het voorlopig nog geen enkel soelaas. Maar toch zijn de meeste ondernemers in de recreatiesector blij met het nieuws van gisteravond dat ze toch weer een klein beetje open mogen. Ja, heel blij. We hebben afgelopen periode gezien dat er geen enkele boeking is binnengekomen. En we zien nu sinds de aankondiging van afgelopen vrijdag dat we ineens weer wat boekingen erbij gaan krijgen. Dus mensen hebben er weer vertrouwen in. Mensen gaan daadwerkelijk boeken. En dat is voor ons van wezenlijk belang dat we in ieder geval voor de komende periode weer heel veel boekingen mogen ontvangen. Maar wat is er nu precies veranderd na gisteravond? En wat betekent dat voor mensen die nu toch zo graag weer naar Zeeland willen komen? Toeristen mogen weer komen slapen in Zeeland. Alleen niet in grote getalen. Mensen met een tweede huisje, een vaste staanplaats of een boot mogen weer komen. Daarnaast mag 15% van de capaciteit van vakantieparken en van hotels weer verhuurd worden. Campings mogen dit ook. Maar daar geldt wel dat gasten eigen sanitair moeten hebben. Of zoals op deze camping, een plek met een eigen toiletgebouw. Nou, op dit terreingedeelte heeft iedere plek zijn eigen sanitair. Iedereen kan over zijn eigen douche, wc en wastafel beschikken en heeft geen ander toiletgebouw nodig. Strandslaaphuisjes zoals deze, die mogen weer open. Maar de kleine hokjes die je op het strand ziet, die nog niet. Daar komt pas volgende week duidelijkheid over. Maar voor alles in kan en kruik is, ondernemers moeten zich wel registreren. Dan krijgen ze te horen hoeveel plekken ze mogen verhuren. De verruiming van de regels klinkt dan misschien een beetje als een vrijbrief om vakantie te komen vieren. Dat is het niet, want voor de rest blijft natuurlijk alles gesloten. De veiligheidsregio heeft het dan ook liever niet over toeristen, maar over rustzoekers. En dan voor de dagelijkse corona-update is hier collega Martijn van der Werf. Ja, ik ga even met de RIVM-cijfers beginnen voor Zeeland. Want in de afgelopen 24 uur zijn er geen nieuwe Zeeuwse doden gemeld als gevolg van het coronavirus en ook geen nieuwe ziekenhuisopnames. Het totaal staat ermee op 144 ziekenhuisopnames. Moet ik wel iets bij zeggen dat er ook mensen zijn die alweer thuis zitten, maar dat wordt niet echt geregistreerd apart. En het dodental staat op 53 in Zeeland. Dan naar de sportvelden. Mensen mogen toch weer hun sporten nu uit de kast trekken. In ieder geval de kleine. De kleine kinderen mogen weer de velden op. En gebeurt dat in Zeeland eigenlijk ook? Absoluut. En ze genoten er met volle teugen van. Nou, ze waren dol enthousiast toen ze aankwamen. Tegelijk achter die bal aan en ze gingen zelf al een partijtje doen voordat de training begon. Dus nee, die willen wel. En de afgelopen weken, hoe vond je het om thuis te zitten? Stom en nog een keer stom. Nou, zij mogen in ieder geval de velden weer op. Dat is toch fijn. Maar goed, het is nog maar een beginnetje. Heel veel mag er natuurlijk nog niet. Nee, klopt. En hoewel er natuurlijk ook veel ondernemers en zelfstandigen in geldnood zitten, omdat er gewoon puur geen geld meer binnenkomt, zijn er natuurlijk ook veel mensen die nog best veel geld overhouden. Je gaat niet naar het terrasje of wat dan ook. Ja, dat merk je zeker wel. Je kwam nergens tegen, dus je geeft minder geld uit automatisch. Ja, maar misschien is dit ook het moment om te kijken dat je in de toekomst juist ook minder geld uit gaat geven. De eerste tip is eigenlijk om de bankafschriften van de afgelopen 2 maanden eens goed door te nemen. En alles wat je uitgeeft in te delen eigenlijk in stoplichtcategorieën. Groen zijn de uitgaven die je hebt en ook zeker wil houden. Oranje zijn de uitgaven waarvan je denkt, misschien moet ik eens kijken voor een goedkoper alternatief. Of zou ik het helemaal kunnen opzeggen. En rood zijn die uitgaven waarvan je denkt, oh, heb ik die nou nog steeds? Die had ik al lang op moeten zeggen. Nou, dat gaan we vanavond allemaal maar eens even rustig doen, onze rekeningen doornemen. Maar goed, iets anders wat gratis is natuurlijk naar het strand gaan. Dat kan, als je maar voldoende afstand houdt, natuurlijk wel. Ja, maar ook gaat daar dingen wat anders dan dat we normaal gewend zijn. Want Strandexploitatie Veren gaat een paar borden plaatsen op duinovergangen. En daarin staat dat het stijgende verkeer voorrang heeft. Ik weet niet hoe dat precies in de praktijk gaat. Dat als je net de duintrap bent afgelopen of er bijna bent en er komt iemand tegemoet, of jij dan helemaal terug naar boven moet om voorrang te geven. Maar goed, dat zijn misschien wel dingen in de praktijk die nog uitgewerkt moeten worden. Meer van dit soort nieuws over corona vind je natuurlijk in ons livelog. En dat vind je dan weer op omroepzeeland.nl. Martijn, dankjewel. De noodopvang van 350 asielzoekers in de Zeelandhallen in Goes gaat definitief niet door. Dat heeft het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers besloten.
Oorspronkelijk was het de bedoeling dat de asielzoekers tussen maart en oktober in de Zeelandhallen zouden verblijven. Dat werd door de coronacrisis tijdelijk opgeschort. De periode die nu nog overblijft vindt het COA te kort. Ook omdat er geen versoepeling van de coronamaatregelen voor een dergelijke opvang in zicht zijn. Op een boerderij bij Arnhemuiden is vanmorgen een 4-jarig kindje om het leven gekomen bij een ongeluk met een landbouwvoertuig. Wat er precies gebeurd is, wordt nog onderzocht, maar de politie gaat uit van een noodlottig ongeval. Klimaatsverandering en de maar voortdurende Russische boycott op landbouwproducten trekt een zware wissel op fruittelers. En daarom kunnen zo'n 50 Zeeuwse ondernemers zich aansluiten bij een nieuw 2-jarig project. Om onder meer advies te krijgen over het telen van andere gewassen en voor een antwoord op de vraag of er nog wel toekomst is voor hun bedrijf. De provincie daagt alle Zeeuwen uit om de ideale klimaatbestendige tuin te ontwerpen. Daarvoor is een wedstrijd uitgeschreven die morgen van start gaat. Bedoeling is dat deelnemers voor 21 juni een tekening, collage of maquette met een korte toelichting inzenden naar de website zeelandveranderdmee.nl. Op de winnaar ligt een tegoedbon van €150 voor een tuincentrum naar keuze te wachten. Je haar weken niet kunnen laten knippen, dat is natuurlijk erg vervelend. Maar weken je hulpverlener niet kunnen zien terwijl je in een zware depressie zit, dat is natuurlijk wel van een heel andere orde. De hulpverleners van geestelijke gezondheidsinstelling Emerges zijn door de coronacrisis vooral aangewezen op de telefoon. Ik kom met behoorlijk ingrijpende vragen. Die gaan over hele gevoelige kwesties. We praten over hele kwetsbare mensen die noodzakelijke zorg nodig hebben vanuit de specialistische GGZ. Dus je kunt niet verwachten van niemand niet dat ze ineens hun ziel en zaligheid op tafel leggen. Mensen met angst, mensen met gedragsproblemen. Emerges behandelt 2.000 tot 3.000 Zeeuwen per week. Op dit moment gebeurt dat anders dan anders, want cliënt en behandelaar zien elkaar niet meer. Doordat die niet meer langskomen, doordat ze niet meer op werk-leerbedrijven komen, bijvoorbeeld dagbesteding hebben, zie je dat er ook veel mensen eenzaamheid ervaren. En wat daar de gevolgen van zijn, daar hebben we nog onvoldoende zicht op. Maar ik verwacht daar wel dat we daar nog wel mee te maken gaan krijgen. Dat we over een tijdje daar nog een uitgestelde zorgvraag van krijgen. Hulpverleners doen wat ze kunnen, maar ook zij missen het contact. Het heeft een enorme invloed. Heel veel van ons werk gaat natuurlijk toch over de klik met mensen ervaren. Toch ook het grote verschil tussen wat mensen zeggen. Kom je er een beetje achter, vertrouwen. Als de situatie heel nijpend is, gaan de hulpverleners toch langs bij de cliënten thuis. De huidige beperkende maatregelen blijven zeker tot 20 mei van kracht, heeft het kabinet bekendgemaakt. En dan, voordat we naar de weersverwachting gaan, nog even terug naar gisteravond. Want in Breskens ging het flink tekeer. We zaten lekker rustig voor de televisie naar het journaal te kijken. En toen begon in één keer het doek wat dus achter mij staat. Dat begon nogal heen en weer te schudden. En ik had net een van die kanten vastgemaakt. En aan de andere kant wilde ik beginnen, maar dan viel eindelijk de wind compleet naar beneden. En dan begon er te loeien, net alsof een stofzuiger, een enorme stofzuiger. Zo'n herrie was het echt. Nou, ik werd met kracht in één keer daar tegen die schutting aangegooid. Alle potjes en weet ik veel, bloempotten zoals ze hier allemaal staan, het vloog in het rond. En u zelf, bent u zelf niet gewond geraakt? Die scherven die vliegen echt rond en dus ik heb wat snijwondjes aan mijn handen, maar voor de rest gelukkig niet. Het was gewoon even schrikken. En heel kort. En dan is het voorbij. En op deze laatste dag van april, die overigens de zonnigste april ooit was in Zeeland, bood het bekende Hollandse plaatje met stapelwolken en opklaringen. Wel was het fris, want er woei een flinke zuidwestenwind. Vannacht en morgenochtend dan zijn er nog buien. Aan zee morgen meeste opklaringen. Maximumtemperatuur ligt tussen de 13 en de 15 graden... met opnieuw een matige tot krachtige wind uit het zuidwesten tot westen. Dan in aanloop naar 4 en 5 mei en het vieren van 75 jaar vrijheid... zenden we deze week elke dag een verhaal uit over de oorlog. In De Laatste Getuige vandaag het verhaal van Adrie Bimmel uit Oostkapelle. Zijn vader had een levensmiddelenwinkel in het dorp. Hij zag de Duitsers komen en vervolgens de bommen en het water. Bij de Duitse soldaten liep je wel eens achteraan. Als ze marcheerden door het dorp.
met een houten geweertje. Dan zong je mee. We gaan naar de heimat marcheren, Heide Marie. Zijn hele verhaal ziet u straks. Gevolgd door het uitgebreide weerbericht van Jules Gernard. En ik wens u alvast een hele fijne donderdagavond.